Door digitalisering is het vak van maintenance en asset management in hoog tempo aan het veranderen. Van veel assets wordt data verzameld middels sensoren. En die data bevat waardevolle informatie over de timing waarop onderhoud wenselijk of noodzakelijk is. De data alleen is niet het hele verhaal. Om echte vervolgstappen te zetten in onderhoudsland zal de menselijke factor de doorslaggevende factor zijn. Het onderscheidend vermogen van Brunel zit in de mens. Terwijl technologische ontwikkelingen blijven doorrazen, zetten wij in op de mens die dat kent en kan onderhouden. Dat is de techneut van de toekomst. Een community bieden voor specialisten en blijven innoveren op de manier van inzet, ontwikkeling en de levensduur van installaties en machines. Dat zorgt voor een duurzame bijdrage aan de maatschappij. De Brunel Maintenance en Asset Management Community bouwt samen met hogescholen, universiteiten en andere relevante marktpartners aan een ecosysteem waar elke maintenance professional bij wil horen. Ontwikkeling en kennisdeling staan centraal in onze community. En daarmee bouwen we aan onderhoud van de toekomst. Vaak werk je voor langere tijd aan eenzelfde onderwerp. En om dan met iemand in de community te kunnen sparren is de ideale oplossing om bij te blijven in het vakgebied. Wij hebben passie voor het vak en dagen elkaar uit om de beste te zijn in wat we doen. Opleiding en training staan centraal in onze community. En die zijn gericht op de ontwikkeling van zowel de soft skills als de hard skills. Wij hebben leergangen in maintenance, reliability en operational technology. Deze opleidingen zoomen in op de laatste trends en ontwikkelingen in de techniek en kunnen specialisten meteen inzetten bij de opdrachtgever. De komende 5 jaar willen we binnen Brunel groeien naar een community van 150 maintenance specialisten. En met deze community willen we verantwoordelijkheid op ons nemen voor complexe projecten van de klant. Als specialisten en klanten denken aan maintenance en asset management, denken ze direct aan Brunel.